Hartstikke leuk, dus juist naar deze stripdocumentaire van de Frieske vlogger. Wist je nog voor het eerst door een Tom kom heen, abonneer die. Want het is namelijk heel erg divers wat we Joert zien in deze documentaire. Bijvoorbeeld de Cambuur hooligan. Ik heb een taakstrafje gehad. Begint de autospotten. Ja, toen is zo gek. We komen zo van het buikdansenrestje in. Ja, een beetje zo. Het wordt hartstikke te gek, dus ik zou zeggen, blijf vooral zien naar deze documentaire. Geweldig. Ik kreeg vorige week bij mijn vlog het fysiek om weer eens een carspot vlog te maken. Nou, wie deze? Ik ga op ziek naar prachtige mooie auto's. Als je de meeste auto's die op steden staan, bent dan vaak een beetje de armetier, wat zullen we zeggen, Peugeots en Opels en zulke soort dingen, hè? Voor jezelf? Ja. Is dit jouw auto of niet? Nee? Maar ja, ik ben eigenlijk op zoek naar de echte mooie, dikke auto's. Goeiedag. Wat voor auto ga je ook? Wat gaan we nog weer binnen? Ja, wat voor auto was dat? Een Hyundai. Hyundai. Tucson. Hoe? Een Hyundai Tucson. Oh, is dat een mooie auto? Ja, een mooie auto. Het is een mooie auto. Het is een praktische auto. Het is een treinauto eigenlijk. Maar hij is ombouwd tot Gries kenteken. Dus ik ga er mooi een putte achterin. Ja, zo. We zijn echt een autoliefhebber. Jawel, maar echt, dit is gewoon praktisch. En ik ben in de stad. Praktisch keer dus voor het emotionele hak erop. Nou ja, het is een mooie auto en is ook praktisch. Dus op zich is het een goede combinatie, toch? Je was een crewbaas, hè? Ja. Eigenlijk maar sta je het zo, hè? Heel vet. Ik weet vroeger nog wel, toen kwam ik op die Kattenbra en die man, hoe heet er, Pieter Poel, die had die van die snelle auto's. Hè? Ja, dat klopt. Ja, dat zijn vaak wel snelle auto's. Ja, sommigen gaan wel snelle auto's. Ja. Ja, Ik zeg, maar, kijk, dat jouwt hier al niks. nee, ik vind het wel lekker. Smaken verschillen natuurlijk heel bot op het merk van auto's. Hè? Zoals dit een Toyota CHXR of zo, weet ik veel. Wat letters achter elkaar gaan ze zetten. Gaan ze een auto van maken. Nou ja, als ik dit om je verdienstje aan lid, dan komt het zoer al bij haar in de molen, zeg maar. Want dat vindt ze echt verschrikkelijk. Ja, wat ben je aan het doen? Nou, ik ben helemaal verkleed als buikdanseres Brenda. Want wij hebben een introductie met communicatiestudenten en die zijn nu de hele stad aan het verkennen. En ik ben een van de plekken die ze moeten vinden. Ah, oké. Je bent een beetje verdekt opgesteld. Nou ja, een beetje verdekt opgesteld, ja. Dus ik denk niet dat ze me missen aan mijn outfit te zien. Ik heb in ieder geval veel aanspraak van omstanders. Ja, dat snap ik, ja. Want je bent dus verkleed als buikdanseres. Maar Ja. wat ben je aan het buikdansen dan? Of Ja, een beetje zo. Maar veel gekker dan dat wordt het niet. Ah jongen, hoe ben je het nou? Pas op je, dan ben je milieuactivisten in de stad. Wat vind je van deze auto, mevrouw? Nou, ik hoef hem niet. Je hoeft hem net, hè? Nee, ik hoef hem niet hoor. Ja, we zijn ook gewoon prettig hartstikke in Autoland. Dat zijn die wat nijere, modderige merken, hè? Zoals wat heel vaak shirtjes is Link Co of zoiets. Ik heb er nog nooit van gehad. Of dit logo dan. Ik heb geen idee wat voor logo het is, jongen. Ik ga nooit zoiets, jongen. Wat is dit? Is dit echt? Twee bergjes of zo? Wat ben dit? Wat is dit voor logo, joh? Maar dit is een Cambuur-fan. Ja, heel goed. Ja? Gaat heel goed, uitstekend. Cambuur-fan, die worden misschien net de beste team, toch? Ik bedoel, eerste divisie, wat is het? Dat ben ik met je eens, we zijn gedegradeerd. En, maar ik ben een positief mens, ik sta positief in het leven. En Ulte, ik heb er vertrouwen in. Wij gaan vanavond met 1-3 winnen in Helmond. Sure. En wij komen in de top 5 dit jaar. En met een beetje geluk gaan wij rechtstreeks promoveren in top 2. Maar ja, je weet nooit hoe het loopt. Nee. En, spannende tijden, maar... Het zijn wel spannende tieren, ja. Mijn Fries is net heel best, maar ik zal het een beetje proberen. Ja, dat is goed. Ja, ik denk, het nieuwe stadion komt er. En, Ja, wanneer kleer? Wanneer kunnen we erheen? Volgend seizoen. Ja, dan moet het wezen? Ja, dan moet het wezen. Het had een beetje vertraging, maar het lijkt erop dat het volgend jaar wel rond is. Ja, hè? Zo mooi wezen, toch? het is heel Wat zin je er niet? Ik had er heel veel zin in. Ik deel dat met mijn huid en broer. Ja. En ja, ik vroeger altijd op Noord, tussen de hooligans nou. Maar nu ben ik wat rustiger geweest. Ik heb een taakstrafje gehad. En, vanwege de hooliganisme? Of? Ja, van de hooliganisme. Ik heb een stoeltje gegooid naar de politie met de huldiging. En ze hadden allemaal van die hoodies op en ik niet. Dus ja, ze pakten me makkelijk tussenuit. En er was een busje en toen hebben ze mij in het busje gegooid. En toen heb ik drie nachten vast Nee, joh. Ja, serieus. Ja. Maar word ik mijn stoeltje dan? Ja, dom. We zijn net schapen, weet je. Ik liep mee door de kudde. En weet je, dan moet je op de bladen zitten. En
Ik heb ervan geleerd, taakstraf. Wat moest je doen dan? Ik moest bij de reclassering 40 uurtjes, een soort schroefjes moest ik tellen. En dat kwam allemaal in een bakje en dat ging dan naar de gamma, zeg maar. Okay. En bijzonder. Ik zei ook, ik wil wat voor de maatschappij doen, voor de ouderen, weet je wel. Maar dat was niet mogelijk. Nee. En uiteindelijk heb ik wel een baantje eraan overgehouden van taakstraf naar baan en mag weer het stadion in. Dus winst. Ja. En ja. Veel van leert, maar jongens, ja. Wat een verhaal, hè? Ja, wat een verhaal, ja. Er staat ook nog een vrouw in. Dit is dus een Mercedes, hè? Dit is een hele mooie Mercedes dit. Prachtig, een mooi velg eronder. Mooie auto, hè? Dus je had een Mercedes logo een beetje zwart maken, hè? Als het echt cool best, als het echt een coole auto hast, dan wordt er geen droom op haar begrepen. Van bepaalde mensen die verstaan. Dan hoor je net, hoe blikt je nu op politie hier? Dan had je geen droom, dan was alles zwart haar. Prachtig, hè? Hallo meneer, mag ik je vragen? Hallo meneer, mag ik je vragen? Mag ik u vragen meneer? Ja? Want ik zie, u hebt geen chroom op de auto. Heb je dat bewust allemaal zwart gemaakt? Ja, klopt. Dat vind ik veel mooier. Ja, hè? Ja. Wat vindt u dat chroom dan niet mooi? Nou kijk, ik vind het, dan wordt het één geheel. Dan vind ik dat de auto wat strakker wordt daardoor. Ja, zo ja. En als je de chroom erin houdt, ik vind het toch een beetje minder mooi. Snap ik. Nou, mooie auto hoor. Dankjewel. Succes hè, bedankt hè. Hoi. Het is natuurlijk ook prima waar, hè? Dat is het mooie ervan. Het waar knapt wel een beetje op. Volgende week heb ik hele fijne temperaturen actie op mijn waar-app. Dus ik wil niet al te volle weersverwachtingen doen, maar het schijnt na je weekend echt fantastisch waar te worden. Gewoon gratis 24. Dan mag het maar even met deze auto. Oh, trouwens is er nog een Amerikaan die niet is. Ja, zie. Wat is dit eigenlijk? Een SS-auto. Een SS'er. Ja, Chevrolet Camaro. Wat zeker. Zo. Dit zijn de mooiste auto's van Nieuwland hoor. Dit zijn de twee mooiste auto's? Ja, dat dacht ik al. Daar was ik al bang voor. Oh, de beste tattoo-shop ook direct hier. Oké. Maak een reclame, hè? Ja, dat is allemaal reclame dit, hè? Mag ik jou vregen, meneer? Jawel. Is dit jouw auto? Ja. Ja? Mag ik jou dat vregen of ben je druk in gesprek? Want er was dan... Ik maak ook in een video. Oh, je maakt... En waar komt dit op dan? Ik ga een YouTube-kanaal, de Frieske Vlogger. En dan vreeg ik mijn volgers die vregen van, nou meidje, weer eens een video dat is de Carspotter best. Nou, toen zei ik, dit is auto's niet, dit is een speciale Fire on Ice editie van de VW Golf GTI Mark II. En nu heb ik een Mercedes pet op. Ja, hoe kan dat? Nou, dat is wel heel bijzonder. Nou, wij Wij maken ook wat mee vandaag. Ja. Hij heeft ook nog een Mercedes, die rijkaart. Maar wat wil je weten? Ja, zeg het maar. Nou, ik vreeg me in ieder geval, dit liet je me net originele velgen. Nee, dat Fire klopt. on Ice Dat editie, klopt, toch? maar er zit ook een speciale motor in, een 6-cilinder VR6 en daar moest alles worden aangepast. Oh ja? Ja. Ja. Maar hast het zelf initieerd dan? Dat zei van ik wil er een VR6 motor in Nee, hebben? dat project was er al. Oké. Maar die jongen die kwam er niet helemaal uit qua motor. En mijn broer die is wel handig. Dus die heeft hem helemaal klaargemaakt. Ja, want ik zei een VR6 en een 6-cilinder natuurlijk, dan had het meer ruimte nodig. Ja. En er heeft ook wel een mooi geluidje. Jawel, hè? Jawel. Zal ik me starten? Ja. Ik denk even aan mijn auto. Wat zei het? Ik zeg tegen hem, denk even aan mijn auto. Welke auto is het dan? Dit is hier? Ja. Maar dit is maar een Peugeot, hè? Ja, oh. Klinkt goed. Ja, dit is een mooi Doe spul. het er nog. Ik ben hier ook mee in Oostenrijk geweest, naar de Wutterzee. Oh, Ja. wat is het, meneer? Ja, toen is zo gek. Wat is het dan? Nou moet ik dit aanruiken dan. Dat stonkt al een beetje, hè? Nou, uit dat ding.
Ik vind ik wat stil, ja, maar Toen goed. had toch gauw solometer op, gek. Oh. Ja, die wil me even jaren letten, meneer. Hier is de grutskop. Nou, je schaamt me dat je niet kunt denken. Oké, nou ja, jou vindt al wat minder mooi hakkel erop. Net iedereen is er fan van hakkel. Nee, ik heb het door. Ach Nee. ja, dat zijn van die milieuactivisten. Dat is een meneer nou. Daar heb ik niet veel mee. Fijk ook niet, hè? Ik zeg niks. Ik zeg niks. Wat is de top nog van zo'n ding? 220. Ah. Wilt u proberen? Nee, dat hoeft niet. Oh, dat mag wel. Ja, Ik probeer hem zo in hoor. ja dat zal. Want alles wat ik gereden heb, motors ook, die heb ik altijd op de top Dat is ook gehad. getaxeerd. hè? Daarmee er een einde komen aan deze vlog. Vond je een leuke video door een Tom. Hey, was het meer? Abonneer dan op de Friese Vlogger en dan zus nog volle meer video's. Doei.